De eerste is in aantocht. Robert 498. And the first champion will enter the arena, Robert 498. Together with Lieke Lux. Lieke Lux, Robert 498. Friso's Caesar is the next one, driven by Sibren Minkema. And the last one in the ring, Cecilia von Grijvenstolz, driven by Albert Lux. And these horses are already a champion for show driving in their own category. And right now we are going to see which one will be the overall champion. Albert Lux eindigde in de finale met gelijke punten als Ruben van Koenen. Zo zie je twee concurrenten van elkaar. Die helpen elkaar weer in deze superfinale. Want Ruben is in dit geval de broer van Albert. Mooi hè? Albert krijgt natuurlijk wel een geduchte tegenstander van zijn dochter. We zullen zien. And when it comes to the drivers, we have some family members joining. Albert Lux is competing against his own daughter, Lieke Lux. In 2018 met Sibren Minkema. Winnaar in 2019 Stanley Been met Sibren Minkema. 2020 gewonnen door Wende van der Zunne met Henk Hammers. 21 geen competitie gereden. Vorig jaar gewonnen door KFPS met Jelmer Ketela. Ja, die gaan we daar vandaag aan toevoegen. Last year the winner was GPD Ward, and now we're going to see who is going to be his successor. Look at the carriage. Look at how the horses move. Look at the movement of the front leg. Look at the movement of the hind leg. A spacious trot, expression in the movement. And we're happy to have the audience here again, clapping and cheering for our competitors. Dan zo dadelijk op die apparaat moet het gebeuren. Danny Vincent en Esther Reen zullen bepalen wie er de kampioen gaat worden. Change of reign to decide who will be the champion of all champions today. 3 toppers in de baan. And 3 excellent horses in the arena right now. Kijken wat de mening van het publiek is. Let's see what the opinion of the people in the audience is. In eerste instantie binnenkomen 25. And we're calling in the drivers going to the center line.
Vooral de opstelling. Zoals we dat in de andere finales hebben gedaan, zullen we dat ook in de overall finale. Just like before, Moeten zich nog één keer bewijzen. we have to do one more round. We gaan er één winnaar uithalen. Alleen de winnaar wordt geplaatst. And only the winner will be placed. Nou, meneer Van der Meulen, ik denk dat we kunnen. We hebben hier naartoe gewerkt. De competitie begonnen hier in Leeuwarden op Indo-Friesland. Daarna competitiecentrum Expo. This is the last competition in a row of many. This is the final. Dames en heren, nu mag ook u een tikkeltje meer doen. And let's give it a little bit extra today. De longetjes, laten we zorgen dat jullie er zijn. Let op. Door altijd. En mensen aan over zijn dit, wat vinden jullie? Ah, extra. Extra. En dan gaat de jury bepalen wie het gaat worden. Dan gaat de jury bepalen. And the judges are the ones that have to decide which horse is best. En in koor liepen de dames nummer 25. Number 25. Sibren Minkema and Friso's Caesar. En de twee andere aanstellingen mogen opstellen. We gaan huldigen. Bestuursleden erbij vragen. Herma die komt eraan. Herma reikt de prachtige ereprijs uit. Ranna, hoe heet die ereprijs ook weer, zeggen ze? Ik kon het mooi zeggen. Mensen. The board members are asked to do the pricing. Gaan de prijs uitreiken. Herma gaat de prijs uitreiken. 1 en multikampioen vandaag. Overall champion of today, Friso Caesar, sired by Mace 497, driven by Sibren Minkema. Geweldig. Sibren won met aan de 492. Amazing. 2018. Sibren won met Sven B. Sibren has won already in 2018, 2019, and now again 2023 with the horse Friso's Caesar. Ook van het jurykorps. En nog even de eerste reactie van Sibren Minkema. Hij heeft daar straks al mooie dingen gezegd. Sibren Minkema. Binnen veel kort, hè? Binnen veel nooit. En dat zei ik, als ik dit It's never boring to win, beschouw, is het een jaar voor mij natuurlijk waar alles klopte. and everything was right today. This is a crown to our work. Heel erg blij met hem en we gaan zuinig met I'm very happy with this horse, and we were very careful with him. Dames en heren, mooie woorden van Sibren Minkema. Ook die twee andere. And some good words for Sibren Minkema. Cecilia van Kruijverstans en de dochter van Albert Diekelus, Robert 498. Maar dit is de kampioen der kampioenen. En dan laat ik daar het publiek over. Hoe mooi jullie het hebben gevonden. And a lap of honor for the winner.
de overal kampioen. Friso Cesar, Simon Minkela, Robert Wiegenegaf, Lieke and Cecilia van Gravenstad. Thank you to all 3 competitors. Lieke Lux and Rommert 498, Friso Cesar and Sibren Minkema, and the winner Cecilia von Grijvenstolz and Albert Lux. Gaan we op de grond nog een keer dan zingen. Laat het je horen. Kijk, kijk, ho. One more round together. Olaf van Orzen is stil aan de overkant.